Hoi, ik ben Bas. Hoi, ik ben Els. Samen met onze kinderen zijn wij de soldaatjes. En wij gaan jullie meenemen in ons emigratieproces naar Zweden. Zo is dat. Ons huis is verkocht. En we gaan jullie meenemen in alle stappen die wij gaan zetten richting Zweden. Leuk dat je ons volgt. Doeg! Doei! Hey, leuk dat je weer kijkt. De soldaatjes naar Zweden, vlog nummer 4 alweer. In deze vlog willen we laten zien dat we in dit mooie paradijsje hier zijn terechtgekomen. Ons laatste tijdelijke verblijf voordat we in ons nieuwe huis zitten. En in deze video willen we aan het eind ook een beetje wat van onze bevindingen gaan delen. Voor mensen die ook van plan zijn naar Zweden te gaan. We hebben eigenlijk best wel wat mensen gesproken die plannen ook wel hebben. En voordat wij zijn gegaan zijn er ons heel veel voor gegaan. En aan die tips hebben wij ook veel gehad. Nou, kijk in ieder geval lekker mee. Leuk dat je kijkt. Leuk dat je kijkt, bla bla bla. Leuk dat je kijkt, bla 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 bla. Dat is het van, hè. Die vindt het leuk om zo te zeggen. Knappe actie! Dat is het vuurwerk. Het vuurwerk. Jelle, vind je het lekker zo aan het water hier? Ja. En hier is ook een vuurwerk. Nee! Snel! Ik zie hem! Snel wegwezen! Snel wegwezen! Snel wegwezen! Hoi! Hoi! We zijn nu bij een cabin en daar mag je gewoon in slapen of vuurtje maken. Er zit ook een hangmatje in en dat is wel heel gaaf, want dan zit je gewoon echt in de natuur. En dan kan je daar gewoon een overnachting in doen als je dat wil. Vet, hè? Koel en koud. Je ziet gewoon helemaal de lucht. Oh, What? Kijk mama, ik zou wel gewoon met die ene trap moeten doen, want dan zou ik zo kunnen lopen.
viel hier op het hout. We zijn er bijna. Mag ik het straks zo? Bevinding nummer 1. Het emigreren naar Zweden is voor ons echt het najagen van een droom. Echt geweldig hoe dat voelt, die vrijheid die je daaruit krijgt. Onze bevinding is ook dat een hoop mensen dat heel tof vinden en zeggen, oh dat zou ik ook wel willen, of ik heb ook wel een droom om het helemaal anders te doen. En ik doe even de camera niet omhoog. En eigenlijk zou ik die mensen allemaal willen zeggen van, nou ja, volg je hart, want dat is het belangrijkste. Je hebt altijd maar van die gedachtes van, ja, als ik net nou iets jonger was, of als het nou net even iets betere omstandigheden waren, dan zou het allemaal net iets beter kunnen. Maar dat is allemaal werk van hier. Die gedachtes die je allemaal kunt hebben, die zoeken veiligheid bij het beperken van al die risico's en op zoek naar alle zekerheden. Maar ja, je krijgt helemaal geen zekerheden bij zo'n stap. En eigenlijk in het hele leven krijg je die zekerheden niet. Dus op een bepaald moment moet je gewoon de knoop doorhakken en zeggen, ik ga het gewoon doen. Ik maak gewoon een sprong in het diepe. En er was laatst ook iemand die plaatste een omdenker op social media. En die omdenker die was, maak een sprong altijd in het diepe. Want een sprong in het ondiepe doet pijn. Dus word je bewust dat dit vaak een beetje je vijand is en dat dit vaak wel weet dat het goed zit. Dus luister hier ook naar, want ja, je hart weet gewoon, zonder allemaal afwegingen. Bij het hart klopt het. Nou, maak het concreet. Tip 2. Regel tijdig een Zweedse bankrekening, zouden wij willen zeggen als tip. Want er zijn makelaars die dat nou ja, vereisen. Wij konden ons huis niet kopen als we het niet hadden gedaan. Makelaars die hebben te maken met strengere regels sinds begin 2022. En dat heeft dan weer te maken met wetten die gemaakt zijn tegen witwaspraktijken. En daarmee wil een makelaar eigenlijk een stukje risico beperken. Dus die zegt eigenlijk van, nou ja, je mag best meebieden als je een Zweedse rekening hebt. Dus onze tip is, ga daar tijdig mee aan de slag. Hoe wij dat hebben gedaan is, wij gingen in april dit jaar op vakantie naar Zweden. Toen hebben we voortijdig contact gelegd. Eigenlijk met allerlei banken, maar heel veel banken zeggen ja, nee, leuk dat jij een Zweedse bankrekening wilt, maar dan moet je een persoonsnummer hebben. Nou, persoonsnummer kun je vaak pas als je hier eenmaal woont.
Maar we hebben ontdekt dat met een beetje druk erop en dat we bij de handelsbanken op een gegeven moment een afspraak konden maken. Dat we gewoon het pand binnen konden lopen, zeg maar. Dat we een afspraak daar in het kantoortje hadden. En dat een dame ons vervolgens nou ja, een beetje ook wel wilde weten van wie wij dan zijn en wat wij van plan zijn. Maar dat ze vervolgens, als dat eenmaal een beetje goed lijkt, dan ben je wel nog afhankelijk van goedkeuring. Maar dat ze je wel ontzettend goed en persoonlijk helpen. En op een bepaald moment, toen wij voor het huis wilden gaan, waar wij nu uiteindelijk voor zijn gegaan, toen hadden wij nog net geen goedkeuring. Maakte ik weer contact met die bank en toen zei ze, ja, we hebben net goedkeuring. Toen zei de makelaar van, ja, leuk dat je goedkeuring hebt, maar ik wil dat die bank mij belt. En toen de dame van de bank eenmaal de makelaar had gebeld, toen was de makelaar ineens helemaal in de rust. En toen konden wij ineens meebieden en begon de makelaar supergoed te communiceren. Dus in ons geval was dat echt nou ja, heel belangrijk. Maar we kennen ook van mensen wel de verhalen dat zij het heel anders getroffen hebben. Maar onze tip is, doe het wel, want dat kun je vooraf namelijk dus al doen. En zo ga je misschien ietsjes beter voorbereid. Of in ieder geval wordt het proces om een huis te kopen ietsjes makkelijker. Tip nummer 3. Als je gaat bieden op een huis hier in Zweden, hou er dan rekening mee dat het een beetje anders werkt. Sowieso heel erg transparant. Je krijgt sms'jes waarin staat wat een ander geboden heeft. Dus het wordt al een beetje opbieden. Ja, hou er dan ook rekening mee dat die prijs die je ziet, dat wel eens een startprijs kan zijn. En dat uiteindelijk de waarde van de woning hoger ligt dan die prijs. Of tenminste wat er voor geboden wordt hoger is dan die prijs. Een tip is, hou voor jezelf een bepaalde prijs in gedachten. En blijf er ook bij, want ja, je wordt natuurlijk wel een beetje uitgedaagd om door te blijven gaan met dat opbieden. En nou ja, goed, dat is hoe wij er in ieder geval in zijn gegaan. Veel plezier daarmee. Tip 4. Hou er rekening mee dat communiceren hier iets langer kan duren. In Nederland gaat alles heel rap. En hier in Zweden gaat alles eigenlijk net zo'n beetje als in nou ja, Zuid-Europa. Net even iets kalmer. Dus stel je verwachtingen bij. Verwacht niet dat je alles in 1 dag voor elkaar hebt. Hey, leuk dat je onze video hebt gekeken. Wil je op de hoogte blijven van onze avonturen? Abonneer dan op ons kanaal. Doei! Doei! Hey doei! Hey Tot de volgende keer. Bedankt. Doei!